We willen een statement maken voor de uitvoering die eind november in het pand van Visser is en in de fabriek van Wettersnijder dus. En op een gegeven moment dan moest al kaarten verkopen. En hoe doet dat? Een beetje promotie maken via de advertentie in de kranten. Of mijn geintje natuurlijk. We hebben ongeveer 1000 woningen in Driels. En dat iedere woning een moeskomijn heeft, zo. Maar ja, dat is een beetje de insteek dus. En dan maak je gelijk reclame van het toneelstuk, zou ik maar zeggen. Dat is in wezen het statement, wist je wel? Hoe laat ga je de wekker van de morgen? Vroeg. Ja, om 5:15. En waarom doe je hem dit? Het is wel leuk om mee te maken. Ja, dan het is toch een beetje, het is wel gezellig dan. En ja, het is wel gewoon leuk ook voor het evenement om dan die muizen te prikken. En klopt het dat je hem zelf ook nog mooi doet in het stig? Ja, met nog een paar andere kinderen zijn wij de muisjes. Ja. En wat had deze moezen? Wat had hij nou maar dat stik te krijgen? Die moezen die zijn uit de Rutenpolder gekomen, die kant uit. En die zijn op de zolder van de oude Nooitgedachtfabriek. Daar hebben ze proberen onderdak te vinden. En daar begint het stik op de zolder van de oude Nooitgedachtfabriek. Met de moezen vanuit het laan onderdak vonden hebben. En dan gaat het verhaal verder over het fabriek, hoe nooit gedacht wordt dat budgetten het verdriels. En ja, de meesten weten wel hoe het oud rent en wat er met het merk nooit gedacht gebeurt. Die moet naar de voorstelling komen. Maar denk je net dat de meesten misschien ook wel een beetje schrikken? Voorstel dat je maar eens betiet uit bed komt en al die moezen op straat. Ja, ja, dat denk ik ook wel. In één keer de hele stad overspoeld is van muizen. En denk je dat deze moezen uiteindelijk voor een uitverkochte voorstelling waren? Dat hoop ik wel, want de voorstelling is al hartstikke verkocht. We hebben 4 voorstellingen, 3 jongen en 2 meisjes. Maar het gaat voor best, er zijn nog een goed 100 kaartjes. En als die voortbrengen, dan hebben we 650 kaartjes verkocht. Tra la la tra la tra la la tra la la tra la tra la. In your night he is pleasure, boom cheap pleasure. Deep green in Bugani never corner. Nee, ik probeer hem zo vol mogelijk alles in te laten en beetje bij beetje op te roemen omdat je het in alle fracties een beetje apart oproemen moet. En als ik hem in één keer heel kwam druk, dan ga ik een heel schoft zieken en dus dat doe ik een beetje mee beleid. Nou. En hoe kan het nou dat het toch weer zo mooi is? Wij zitten er nooit te zien en ding slopen, dat blijft toch altijd mooi? Het had iets met vernielen, maar ja, als je dat zo vaak niet in had, dan in die spanning voort van vernielen, dan word je een beetje avanceren en een beetje netjes en veranderd omkanten dat het mooi opbrommen wordt. Ja, de meeste mensen die het wat vernielen, die krijgen de politie onderdoor. Daar heb je ook je les van. Nee, mijn baas die werkjouwer die maakt het aan het einde van de maand ik nou een percent door. Ja, ik ga mooi werk.
als little jonkje had ik altijd mijn huis bij weg en die wie kraammachinist of machinist. En dan had ik een teken van mij gekregen en van binnen wou ik ook al machinist worden. En dat het nou sloopwerk wordt, is dat ja, wat jou het beste handigst, dat doe je dan eigenlijk het liefst. En dit handigt wel een beetje. Ja, nou sjug ik jou even mooi deze kraan onder het werk. Heel subtiel even zo'n stukje hout eraan, Helly. Is dat echt iets wat je door de jaren heen leren moet? Want het lijkt me nog net zo makkelijk. Ja, door de ervaring dan creëer je handigheid wel eens wat. Maar ja, er zijn dagen bij dat ik alles mislukt, dat alle houtjes in twaan gaan en naast de container. Maar ja, het is ervaring, de tijd. En je maakt je fouten en de ervaring is dat je dat dan net bent wel moet. Ik denk dat er een heel soort malje tussen zit en die denk ik, wil ik wel eens even in die kraan zitten. Ja, zo ben ik er in opgegroeid, zo wil ik er graag al die dingen zitten en zo doe ik wel eens, nou ja, ben even zitten, dat is dan wel ja, uniek. Nou, het lijkt het wel heel groot woord en dat is voor mij nog steeds.